Joyce, as die trots geworden Chabiken en mijn eigen verzekering. Ik is gelijk van voor en achter. Ik kom op zijn pad toe. Op die wetling. Aan die groep, hè. Jouw gangspins. Nou, maar Joyce is zo dat je beter ons is dichtgedraaid. Maar nog niet dichtgedraaid. Dat is zo bij je wat dichtgedraaid. Maar ons is nog des kan niet graaf. Zoals ze voor ligt. Om aan die kant van die leven te wezen. Nou, maar Joyce, zoals jullie kan zien. Die tafel is weer voorbereid. Kom goed, Boeta, kom zo'n beetje nader. Wees je voor die mensen. Hoe ligt die tafel, man? Wees voor hulle. Jij, kom aan, ziekels. Jouw eister. Een groot machine. Een machine wat kan idle. Daar zijn mijn oomtjes, daar is die pampoen. Die zo'n wortel zit op wat ziekels in elkaar geslaan het. En hier is die rijst. Ja, mijn oomtjes, daar is die vlees. Right? Ons gaat opschepen, mijn oomtjes. Ons gaat pad toe komen. En hier is die beet. Hier is die beet. Mijn oomtjes, ons beginnen, ons valt zomaar weg. Right, ons valt zomaar weg. Mijn tafel is vandaag zo klein. Mijn tafel is vandaag klein. Right, mijn oomtjes. Ik heb vandaag keierleieren zoek. Ik heb keierleieren zoek, zo ik moet maar vandaag bij je mooi schip. Maar als het bij mij komt, als het bij mij komt, nee. Dat is voor die keer grassel. Zo voor die keer grassel net zo 3 schepen hier. Right, ik heb keierleiers, zoals ik zei. Ik heb keierleiers. Ik heb die vandaag groot gekookie. Ik zal nooit voor keierleiers groot koekie. Die is echt. Ik begin zomaar bij mij te weten. En als je bij mij komt, dan wil ik hier eens opkijken. Ja, als mij is die. Hang maar vandaag van mij 3 schepen. Wil ik vandaag te groot gaan. Right. Ik raad het eerst nog uitgeschoten. Deze moest nog uitgeschoten. Nou, Joyce. En meneer mij zeggen, Ziza, die pot is warm bij jou. Bij haar habitat zit niet. Die pot is ijskoud. Plein jouw baan. Right. Hier is mijn ma. Mijn ma kan je vandaag bij ons. Ja, zij is vandaag bij mij. Zo gaat net voor haar zo. Ik wil ook niet te kort. Right, hij beetje recht. Hij beetje recht. Right, hier is Boeta. Boeta. Staat voor Boeta ook. Net zo. Ga niet te kort. Ja, hij is recht voor Boeta. Boeta moet maar tevreden wees. Right, die eerste aanzakje. Die oudste aanzakje van mij. Ze gaan alle kanten weer in daar bellen, zei ze. Gaan alle weer goed lopen. Right. Die is Jody, die kleinste aanzakje. Gaat net voor hulle. Zo, Boeta kan nog zo'n klein beetje rijst krijgen. Dus echt die dank ik. En mijn ma. Kost kijk, ze van mijn ma net zomaar. Right. Maar zo Boeta. Die is echt op. Hoe lekker dat nou? Ik vind hier het van mij. Nooit, winkels. Ik kan je nooit vergeren. Die grasselse reis is recht. Right. Was zwaar oer. Zwaar oer. Zo. Zie je, is mijn arms nou. Oh, ziekkel, zo is er. Right. Je grassel. Hij blijkt zomaar stil als ik bij die grassel. Je weet ook om het nog stil brengen. Hij blijkt zomaar hier. Ik weet ook om het. Ik raak nu hard. Hier wil ik dan nog. Ik wil niet kwaai voor die diagram. Nou, die diagram is de kleine machine. Right, daar is die diagram. Die is echt. Ik word zomaar bij mij beginnen. Ik ben net bang. Nou, de koers raak op het ekje gekregen. Allee. Ziekens. Jo is er. Kijk, ze hier ook zo over een milli niet. En het is voor mij 1 milli. Ja, als ze bij mij komen, wil ik je opkijken. Kijk, als ik. Als ik. Dat is bij mijn ma. Kijk, het gaat niet te kooi. Het gaat net zo schrik, man. Dat kan weer 1 dag. Ik kan niet zeggen 1 dag. Mijn ma is maar klaar. Maar vast. Daar niet. Allee. Als iets. Right, Boeta. Heb die vleesraak op? Boeta, die vleesraak. Waar die vleesraak nog? Bij Boeta ook. Ik maak voor Boeta zijn milli klaar hier. Ik zal je milli. Ik zal je killen tussen milli. Laat je doen op een met.
Mat prat, ik weet ik ken je songie. Ik zal je kili met de milli laat je doen een paparili met prat. Ik weet niet, jij zal hem niet kennen. Jij zal hem niet kennen. Right, opstaan zakje. Hallo, voor mij aan zakken zit is kwijtvlees. Jullie weet, net die groot mensen. Dan kan we één dag. Dan kan we één dag daar bij lezen. Alle weet. Right. Eerst in de milie. Je staat je kili met de milie. Laat je doen. Wat de milie. Pas eens op. Als je echt niet, pas eens op. Misschien is het wat te groot. Misschien heb je het niet. Ik weet niet, misschien. Ik weet niet. Misschien is het wat, ik weet niet. Maar ik hoef aan geleiden worden. Hoe heb je dat echt schip voor mij? Als we naar mijn bak zo ver staan. Mooi. Right. Ik zal zo killen met de milie. Blijf je doen. Papa milie. Die zijn wel zo dan bij je. Maar Joyce, die pampoen. Kijk kwai. Je zit bij je pampoen niet. Gaat net zo. Schrik me. Hoe bij je zegt, is even graaf je ook al keer. Van deze keer weer. Ja, ik heb reden, maar je moet nog rijden om je geld pakken. Je moet ieder clip in. Hoe moet dat zo boven? Daar gaan we niet spreken voor een meisje. Oh, Boeta. Ik zal zo killen met de milie. Hij moet doen, paparili. Met pret. Ziekels. Oh, is er. Joyce. Als je woorden. Boeta, is er meer plek bij jou niet? Kijk daar. Boeta. Ik was op Boeta nog groeten. Bak geschepen.